Meertaligheid in de kinderopvang en peuterspeelzaal. Je ziet het ook in een internationale stad als Maastricht, waar de kinderen in de thuissituatie allerlei talen spreken. Nederlands, Turks, Spaans, van alles, Chinees. En sommige kinderen spreken Maastrichts. En wie gaat er onderheen? Die spreken er niet zoveel meteen. Die duien mee en die doen non-verbaal van alles meteen. Peuters die ontlenen maar voor 20% de informatie aan de taal. En de rest, die andere 80%, dat is dat ze andere kinderen nadoen. Dat ze kijken naar wat jij doet, naar je mimiek, naar de routines die ze kennen, naar de liedjes die ze horen. Dus wij denken altijd van, oh, ze begrijpen ons niet als we Limburgs praten. Maar dat is helemaal niet zo en dat blijkt ook wel, want Manuelle die is gewoon Limburgs gaan praten. En de kinderen begrijpen het prima. En dus is het Montessori Kindcentrum in de binnenstad als eerste gestart met het project Limburgs als tweede taal. Terwijl hier toch af en toe al stiekem Maastrichts werd gesproken. Ja, omdat ik een beetje eigenwijs ben, maar eigenlijk mochten we dat niet. We moesten alles in het Nederlands doen. En nu mag ik, sinds november, mag ik de hele dag Maastrichts praten in de kinderopvang. Waarom heb je meegenomen in dit project? Omdat ik het heel chic vind om Maastrichts uit te dragen. Want als hij door Maastricht loopt, dan huurt bijna niks mee in het Maastrichts. Dus ik vind, als je bij de kleine kindertjes begint, dan komt dat vanzelf terug. De kinderopvang staat bekend als de dialectkiller. De ouders klagen dat ze de kinderen platsprekend naar de kinderopvang brengen en dat ze dan Nederlandstalig uit de kinderopvang komen. En heel veel ouders vinden dat heel erg en we denken allemaal dat het erg is. Dus vandaar dat we gedacht hebben, we willen iets gaan proberen te doen. Dit vraagt helemaal geen extra werk, geen extra energie. Je spreekt alleen maar af. Een van de leidsters begint met Limburgs te praten tegen de kinderen. Of 2 van de leidsters die dat willen. En zodat je altijd een tweetalig aanbod hebt van talen. Een schoon, goed zo. Een schoon. Doe nog de schoen ook even op, hè? Ja, die hebt stevelen aan. Laarzen, noemen ze dat ook wel, of stevelen. Ja, dat zijn stevelen. We willen hiermee bereiken tot de kinderen Maastrichts leren. En het is bewezen door wetenschappelijk onderzoek dat het eigenlijk niet uitmaakt of ze maar 1 taal leren, of 2 talen of 3 talen. Kinderen leren het toch wel. Dus ze merken dat heel veel Maastrichtse lui denken van ik moet mijn kind Nederlands leren, ik spreek geen Maastrichts met ze, want dat is niet goed voor ze. En eigenlijk is het gewoon beter, want kinderen worden gewoon veel taliger. Ze leren sneller aan de talen als ze in een jong leven meer talen hebben geleerd. En daarbij maakt het volgens de projectorganisatie niet uit dat er bijvoorbeeld bij de aangeboden voorstellingen niet echt Maastrichts wordt gesproken. We proberen wel te zoeken naar het dialect dat past, maar we vinden eigenlijk dat de overeenkomsten veel groter zijn dan de verschillen. Dus het hoeft niet per se Maastrichts te zijn. En ik denk dat de kinderen het sowieso helemaal niks uitmaakt, want die vinden die voorstelling gewoon geweldig. Dat heb je wel gezien. Stuk van de lever, stuk van de paard.